Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, Lukumang, Nana Sasa Bayokoromo we wato. En Yusuf Sarana se karif ko Archie en Luku de pres partori, want tori def taki. En mi abwa losanif legu uit. Maar me baro di Noord gogo mit Zuid, Oost gogo mit West, wins podef ma masernang. Tek ari story bani of je doini amaka, de teki kik de brokoi lekker. Want na bunyunsu yo chisi. En mis donja sanga bararot. Ja, maar zeg gewoon, ik zei taki. Ude baka, ucha de nieuws uji a volk fu sernang. Nangane man die dat dorosi natuurlijk. Maar voor zo biji, wat barde man odi, de diaspora, ala de senama sa de trasi. We barde man odi. En we accident, fu harde bani, anga de sturu, fu arki de tori. Want in senan nungno, want chim biji, nou chim, maar biji probleem de. Dat bebalde man een man die, tap a president, sa a president taki. Maar, natuurlijk, kom ik a president tak later, leg uit, nou kan ding schrijven, sa amai bedoel, en sa amai wani, sa ina kondre. Ano zo man zeggen mo? Ja, maar met dat naba uitleg van hoe doe mjodjua uitleg. Jere, ja, want tu familie jij na konder desi. Ja, familie hier komt, is aba familie, de familie dat toch? Ja, aan de bord. Ja, de man de bord, hier komt. Ja. Ja, ba familie dat die. De ja, wan familie baka, porneng, isabi toch? Ja. Ja, familie porneng. De yabi, want ter familie baka. A familie dat mekaar en familie meseriken. Isabi toch? Ja. En te de familie disi, de 3 familie disi. Shitak de ne kon uit. Ja. Isabi in den torif den. Want de man is e waka nanga wan spoiti, de 3 familie disi. Ja. De waka, tang, apripon frigiti, wan familie de te, familie red race. Oké. Ja? Ja. En de man dat die, isapte alate race toch? Fugonya wan sani. De man te dumina sandati, familie red race. Oké. So, dan de man, ala de man disi, e waka nanga wan gong. Anga wan slang de na gong. Anga wan nai. Dat de te de man gaan na sasa ba yo kormo dat de spoiten gwendi e de. Dat I verstaan stol. Dus de je verstaan a liefding. Dat je verstaan a bumpisi, a positiviteit, energie. Maar mino sap sa, wan oso de a oso skrifi. Hier woont familie positief. Ja. Je verstaat toch? Maar des ma familie positief. De ma sroto porne potinua oso. Maar mino sap sanga familie hier komt. Familie meseriken. Nanga familie retteries. Dat de ma broka doro dat de ma porne ka doro si. Fu porne corrigeri, want porne potin si van rigeri, want ino muse poris manen. Ja. Je verstaan. En zo de man e waka pori a president en neng. Ja. Isabi toch? Taka man karis vers. Terwijl man no tak noti vers. Dus ze voelen zich aangesproken omdat na de mandat na familie mesreken. Isabi toch? De man missie, e reken fout, e disi, e hoor karak. Maar ko archa president. De vrager meer bedoeld heeft op de toespraak van de VHP-voorzitter op een politieke bijeenkomst. En die vraag wordt nu aan de president gesteld. Maar ik denk dat iedereen live heeft kunnen volgen. Zo niet. De voice is daar. Er is nooit vers genoemd. U kunt het beluisteren. Er is nooit genoemd. Dat ze zich aangesproken voelen, is niet mijn probleem. Maar wat ik wel aangeef, wat de bedoeling van die boodschap is geweest, van dat er gezaghebbende personen in het land zijn, gezaghebbende organisaties, mensen die daarin zijn afgestudeerd, die het wel beter kunnen weten
dat die gewone burger die niet altijd die economie begrijpt. Dat er mensen zijn die misschien niet die hogescholing hebben, maar wel luisteren naar mensen en daardoor beïnvloed worden. En het enige wat ik zeg is, je hoeft niet van ons te houden. Je hoeft niet van deze regering te houden. Maar vertel het echte verhaal. Vertel het ware verhaal. En het ware verhaal kan verteld worden, omdat die cijfers daar beschikbaar zijn. Wat onze startpositie was. En als de startpositie was een negatieve internationale reserve. En we nu gaan naar 1,2 miljard reserve in 3 jaar tijd. Als we daar onze positie hadden van 1, 2, 3 weken importdekking. En nu gaan naar 6 maanden importdekking. In 3 jaar tijd. Als onze kasreserve aan het toenemen is. Als die inflatie teruggebracht wordt van 60% en zoals geprojecteerd voor eind dit jaar naar 14%. Als ons begrotingstekort van 18% teruggebracht wordt naar die internationale norm van rond de 3%. Als we de economische groei zien van min 16% naar plus 3% geprojecteerd door IMF. Maar mijn God, dan zie je toch dat er wat gebeurt. En als je het niet kan verklaren hoe dat gebeurt, ga niet zeggen, het is instabiel, het is niet correct. En als het stijgt, dan is het niet goed. Als het daalt, is het niet goed. Je brengt die samenleving in de war. Dat vertrouwen wat ontstaat bij de burger in onze economie. Want men is vergeten dat 3 jaar geleden zij die een US-dollar-account hadden, een biggie moesten doen om dollars van hun eigen account te krijgen. En met moeite gaf de bank jou $50 per maand aan een burger. Nu kan je 5000, nu bieden ze $5000 per burger. En de burger is niet geïnteresseerd. De burger is geïnteresseerd in die SRD. Is er dan niks gebeurd? Er is zoveel veranderd met betrekking tot onze economie. Er is zoveel aan stabiliteit ontwikkeld. Ja, met een zwaar programma. En daar kan je mij inderdaad bekritiseren. Het zwaar programma is gegaan met een hele hoge sociale prijs van de samenleving. Maar nu het beter gaat met onze economie. We mogen nog steeds niet lenen als regering. We mogen geen staatsgarantie geven. Deze opdracht van IMF is nu doorgetrokken naar staatsolie. Staatsolie, jij mag ook niet lenen. Staatsolie, jij mag ook geen garantie. Zo ver gaat het. Centrale bank, je mag niet monetair financieren. Centrale bank, je mag niet interveneren in die economie en in die koersontwikkeling. Zo ver zijn die instrumenten. En dan nog, met al deze beperkingen, deliveren wij. Met enorm veel waardering en erkenning van internationale financiële instituten. En onze mensen kraken je af. Dat is mijn boodschap geweest daar zo. Hoe was er nou man? Zijn we niet blij dat die economie beter wordt? Zijn we niet blij dat die koers daalt? Of wilden ze graag dat die koers naar 45 moest gaan? Of wilden ze dat die koers naar 50 moest gaan? Dat was mijn boodschap, broeder. Laten we gewoon objectief zijn. In afloop me. In afloop me. In afloop Chan. Maar laten we heel eerlijk kijken naar die positieve dingen. En laten we dit vasthouden. Laten we zo doorgaan. Zo, dat doe je president Taki. Moro zo. Dus de Lucenda, die heeft de tak. De no verstand. Dan no maar je hebt daar. Dan no wande no wani. Volgens mij am president bim tak Ningere of Engels. Dat is bovenstand. Dat serif no Want boy. me bedoel, als we leg uit. Ja. Ama taki. Ama je tanser na toch? Ja. Ibe sap sambe psafesi toch? Juist. Of ibe tapi ai, of ibe tapi yesi. Nee, kan dat weer brentong. Kan, ja, want we tak de maar weer brento. Maar alle den sandisi, gewoon het feit dat je een huwelijk serama. Tebe ga bang, ik het gewoon simpel, want dit kan je tras aan hebitum siji. Ja. Tebe ga bangi, de bang rekenen dat pet toch? Ja. De want tik want 1000 Je go op reis. you go ai. Yes, you go op race. Ja. Dem go beji. Im go beji. Dan een maand tak hier nog. Ik had iets 50. 50. Vandaag aan de dag. Je go je tak je want 5 dusum, 10 Ja. dusum. Ja. Je kiesie. Je kiesie.
Ik kan go naar Cambio. En we zien nog op twee campagne. Ja, Cambio je go je bij. Voorzien je kan bij im go via. Mati. Nee, maar is op de centrale bank bij dat toe. Bij Hendrikstraat. Ja, dat is centrale bank bij Freusgo. Dus dat ook toe. Dus een volk moet sabi. Toch, de sansie in mag vergeten. Nee. Of de vergeten, de play vergeten, de dina paarse bedrossie. De play vergeten, ja. Oh je, paarse bedrog. Ja. De manche zette wanen bij. Sanity. Isabi so lazy toch. De lomsoep ching. En die trip ching dat de manche wan heilige naam. Maar die is nou een duivelse naam, ja, Chisi. Dat me denk ook Dus toe. familie hier komt. Dus dat, ja. Je begrijpt, Ja. familie hier komt. Ja. Dus en familie hier komt op bermgedrag. Want dat serf John Potek Tati. Ja, alle dingen nati. Dat hij legt uit over authority dat president Carves Neng, die zit dati. Meneer. Dus alla fasi, amandi de mijn kar messer. Ja toch, ama wanen tera. Meneer Knilnerf, Land van Dijk. Ja, dus dat hij. Isabi toch. Dus die archidemon is toch maar zeggen. Wanneer je tak. De man je is op tak je toch. De man kra, da de man baka. Toch De smeren. man kra no da de fesi. Wat bepaalde Want- story. Even, kra na je heilige geest die masargadoji. Ja. De wansansa masargadoji je pura fesi potan baka. Aan elkaar. Dat ben je des duivels. toch? Natuurlijk. En dan je napu, dan een podium, je gaat naar het parlement, alla mijn arki, en amora mooi wan. Kijk, toen hij mij taki, dat bepaalde mij tak hier, no. Sa mij tak dan nonsense, omdat ube meke mi. Je weet toch? Ja. Dan natuurlijk kon hij, vis osso serevi, Ja. kon leg je asarat uit. Sem donga de manati, dem te ama tak hier, brada. Die bij die natori. Ja. Dat hem leggen uit. Die bij die natori. Zij doe die uno. Nee. Zij doe die pabekini baka. Pabekini. Land van Dijk. Zij doe die land van Dijk. Today abaka van Dijk sungu. You know. De zijn man. Op een de man draai. 10 jaar no. Ja, mana aseref libi di sa de man ab no. Na dat na libi di de man be ab tanga 29. Ja. Dat de man be eleris mafkos president. Ja. Dus in feite de man leri Mhm. vier vergruis alla boeleider in a kondredi. Ja. Dat de man die se leri. Ja. Isabi toch. Ja. En fukom baka tapasani. Ja. De man die vindt dat hij president Kardeman. De man nou een satelliet Ja. instituut Ja. voor Palu. Mm. Me kutaka salek fasande. Mm. Isabi toch. De man nou een satelliet instituut voor Palu. Dus de man moest doen mee. En je moet meedoen. Isap sanasan voor de man. De man meki i doan ogri. Ja. Dat de man chanteri. Ja. Dat de man leg je uit dat je teina exi. Mm. Je moet meedoen. Ja. In Ja. een trafasief doel. Ja. Isabi toch. Mm. En je zie in alle sansa e gebeur. Je hebt vakbondsleiders. Te de man tak jere no. U bereik zo wani. We zijn in conclave. Isabi u den dialoog gaan regeren. Dat ja trouwens jompo. Maar mi no wani. Nee. Isabi toch. Mim suka trobi. Ja. Isabi toch. Ja. En zo. De man die zie je pitje de lek alesi toch. Mm. Isab de alis de ap blaka blaka. Ja. Ang ap chipadi. Kaft. De pitje de purpotino asani. Mm. Dat a fouru nyang. Ja. Isabi toch. Isabi. Ano bonflebis man nyang. Ja. Je begrijpt. A so de man die stang. Ja. Want de man zei hoor karat. Nomo. Dat is een fout. Nee. Mi brikade de. Maar is hij ola de mo fodoro. Ja, want je nou. Ook toen ik nou. President Kangawasani. Een grondconversie. Ja. Nou, boesan toe toch. Toch, de man bekritiseren maar. Natuurlijk. Pitje mi nana sasa om nele stak me mi actie om me money lanti meki. Dus je in de eerste plaats. Een Ja. grondconversie, de man zit in zodanig dat ik kan eigendom. Dat is belangrijk. Na eigendom. Nee, trouw eigendom, je pay wan money, Ja. die moet ook, Ja. als staat, je verdient, Ja. maar a grond, de few. Na few. Dat betekent dat je kan go naar bangi, Ja. moet ik gewoon lening, want als een few. Dat is de eerste rij. Tralerino de, Chibora Fesino de. Nee. Eerste rij wang. Overrij. Overrij. Overrij, oké. Je was daar overrij. Bene is zo'n stoel van Drico. Ja. Fesa Drico jos do. Ja. Kwa bangi. Ta fesa director Kwa is bangi. no. Dus a man ook een missie. Nee, je te ama dat hier no mi kong, mina eigendom. Ja. Je te ama mina eigendom. Mina eigendom. Ja toch. Ja, Je te ama. want ja, wie want toesma die ook
voor een dubbeltje op de eerste rij willen zitten. Ja. En dat nog kan, want die nog wat doen, die nog wat presteren. Juist. Die nog wat 500 meter met klant, die kom je aan 500 meter. Ja. Dat ja, want 10 sensie, die jongens daar eerste rij Ja. voorbiedt, als aan dat nog kan. Juist. En daarom afvallen voor Suriname. Arka president. Want zo is hij. De man die op de grond, Ja. ja, de man meldde die aan. 2275. Trouwens, je meg op, pai. Ja, 2275. Ja. De man ook ba. En als hij staat verdient 45 miljoen ba. Ja. En als hij dat ik kan gebruiken, die sociale zijn niet toch? Koopkrachtversterking. Alla de torda. Leren dat. Ja toch? Zo, eenmaal we tak over een koopkracht, dan we go even aan zee. Oké. Isabi toch? Ja. Dan zie je mais de. Ai. Dan moet je tak aan wat er maar volgens mij beja mij na auto. Da yera nga man. Dam yera en asan toto mami ati mi pita man direct. Yera mano. Amang. Dus aman a respect yera. No. Oké. Aman e jua 1800 golu da we la sele jaina wenkri. Dus dan mi drai luka wenkri tak luku kande wan suri bed bord daper. Maar dan ben je. Nee. Oké. Dan mi aksa man tak da sendi teke de no bem teke fisap tak yo la sen. Asa de wan mooi sani. Wan ma ji 1 kilo so to da mai seni go throw in water. Dan ook. Ano bunto. Nee. Dus dat nog kan. Als zo doen afgebruik, Ja. je karakter fusching. Ja. Isabi toch? Ja. Dus dan mi aksaman. Amataki, iya mi no teken. Mi barika you dummy. Maar dat ik 1800. Dat atake lei. Dat was miljonair. Huh? Dat was miljonair. Ama jers mi. Hier nog, want ik wil tegen 1800 geloof. Ja. Dat ik zat president dat ik toch. Bepaalde man. Na basis nodig. De man abe fano. Dus kan een man die takasani. Ja. Ben je een miljonair toe. Maar dat van mij doe la se na wenkri. Ja? Van mij la se na wenkri. Dat is wel een probleem. Dus dat want taka president moest go steun alla supermarket alla dianom do not moro. Nee. E waka supermarket van supermarket. Ja. Da e luku prijs. Ja. Terwijl jullie borgo dape. Ja. En dat a minister voor bibes betaken toe. Ja. Dat de sane kon bunkopu saf safri. Ja. Die verstaan maar jullie borgo moest jep toe. Voor bestrij a pistor dati. Ja. Want luko no wat te pirma boutu. Ja, natuurlijk. Te ibri yuru ya want to warakte prijs zetten man konde man booty. Ja. Dat alanga yotchisi servi dat kom je tot 1 keer. Ja. Dus werken mee naar de sandati. Ja. Uno musus dono me na e kosi lekwe kosa president. Isabi toch? Ja, of arki de man die legt uit in het parlement. De man De man die spot. de mag legt uit. Eigenlijk de man om mag. taki. Nee, de man om taki. Nee, De man hoorde hem voor. de man a las waterafisi. Juist. En ook de president legt uit in een persconferentie. Hij legt uit dat hier no. Alla de sensi dat hij. Ja, Grondconferentie. Alla de money dat hij. ja, Dat de man begin luku. Volgens gezondheid. Want dat is een beetje probleem de. ja, Ik raad het ook. En de man takanga BVGS. De man zei ja. Dressikong. ja, In Senang. ja. De man pompus die de man money. Met de man ja. Alla de dressisang. Eigenlijk als een afvallen op nodig. Ik raad het. De man bij dat China toe. Maar goed, dat kan de man daarbij. Een bedrijf daarbij voor de veiligheid. Is dat de man veiligheid staan op straat toch? De paal, de master. Ja. Ja toch? De man corrigeren. De man Asanta de man zitten kom. Moro sete no. Morobu. Want ane worko era. Nee, de man zitten kom. Ane worko. De man zitten Teisi kom. de manchis de furma na de man die op camera de oso. Oh, dat je nog? Ja. Ja, dus alleen tot dat de man zitten. Ik raad het alleen met de president dat mijn taki uit dat programma is. Ja. Die zit dat tot dat je een ruimte per mamus doen en luku a computers aan je. Maar check. De man de bezig na de monitor dape. Juist. Mika tak over de Ja, sandat. maar in een pot man des ribi. Nee. Want die waren ribi, dat heeft het ook geen zin. Maar in een pot want to man die de no want to de te. Ja, mi graf zei dat hier. De konkur de dalamang. Ja, De maat in een potty. de van ja toe. De fire. Wat De is het water na zee. Ja, tuurlijk, want- want Zo die- doe je trouwen water. Want die volgt voerman. Dan man op bel op dat hey, de mooi kom. De mij kom. Dat die hem doet toe. Nee, dat niet. Hier houdt ook Is wat. dat beter? Met tegen mi gewoon wel eens in een ruimte bij de Amerikanen. Ja. Die mocht go. Ja. Bij de mijn controle aan het gebied. Ja. Dan- Wanneer? Meneer, als een BG, als je de man. Maar als je zo'n militair bent, dan heb je. Ja. Militair dan een streepje aan de wand, maar is dong, ster. Baga een uur. Dan, aan mijn verwissel.
Alektiga casino toch? Ja, dus leren jaso. Ai. Mi sabasan toch. Ja, toch? Dus te tan 1 uur lang. ah. Ja, Dat de man psycholoog Ja, berekenen toch. na zijn. Ja. Dan worden je ogen moe. Ja, Je hersenen worden afgestompt. juist. Je sabi toch? Ja. Dan moet je even eruit. Ja. Je gaat take wat break. Je gaat doen terasani lucy ede. Ja. Dan want er ploeg je go stom. Ja, zo Je zijn het. begrijpt. Ja, Sasane work. ja. Je sabi toch? Ino kalip de man. Dus dat... Je Dus dat sabi de toch? president moet checken. Dat aan man En dan check. heeft het deze. Nee mama, ab toevallig adviseur dat het ook. Oké. Veiligheidsadviseur. Ja, ja. Toevallig man dat het. Ja, maar Zo. Sargambo. Adviseur, ik zei dat hier. Kan de, maar adviseur nog kan toch hier niet dat we. Nee. Aman dis don dat pe, de man dis don dat pe. Nee, maar me shitaki de bromchi van korps aan jong korpschef. Amuno. Adjes de knoppen op. Oké, dan dat probleem no de. Zo, we gaan moro fara. Aha. Van wat gaan inflatie? Inflatie. Wel, hier no, afas van president leg uit. Tak, if ja verstaan. Kijk, I mean, je tak over cijfer aan de 3% enzovoort. Alle de Torah internationaal. Is dat weer toch? Ja. Dan kan je moesje mayo no me begrijp me. Nee, want op Nederland is actie meer. Ja, no begrijp me in het Torah. Ja. Ik raad moet ook aan importdekking. Bij de. Nee, dus Alle de Torah. dat nou want descent die Ja. om Nederland bij actie. Oh. Want om Nederland taki, Ja. iba one thing, Ja. pe eigenlijk deze drie chips zei je praxeref product ook in de schappen. Juist. Maar no one no demoro. Nee, ama. Dat je bedoelt. Ja, toch, importdekking naar 60 mono. Sixty moon. Of hebben de 3 weken. Hoe is dat met Ja, dat ja. om Nederland bij Ja, actie? dus mee? alle de Torah. Je begrijpt dat je een president is doen best. Maar, hier no, Niels. Ben go vanuit Niels aan 15 jaar aan toch? Nee, on bidje man. Aan Biji man. Ja. En van me, Biji, dan man kan go terug naar 80. Ja. Ik weet dat hij. Ja. Dat is in de man bij next toch? Nee, de man bij zijn atef Ja. takte. Ja, toch? De man bij zijn bruin scherp zand jif sukuru. Juist. Dus je begrijpt toch? Een president kan tak ook terug naar hier no. Mine Spaanse nati, alles aan ook op boemen importeer moro. Ja. Maar dat gaan we doen dan. Huh? Dat gaan we doen. Nee, dat we op homo voor je wint. Dus een president tak hier no met je 1800. Ja. Alles aan ik kom. Dat ding in een supermarkt. Ja. Dat je moet safai gebruiken. Van je moet gaan budgetteren. Juist. Dus dat moeten die vakbondsleiders doen. Voor leerde volgelingen Ja. den voor budgetteren. Ja. En daarnaast de president is zorgen dat foodbasket dit toe. Ja. Alla die sterk Ja. no. Mhm. Isabi toch. Maar ja, zoals mij go naar foodbasket, maar dat is kosi. Ja, no? Ja. Dat zei ik ook dan. Am Februari de kosa president. Is toch? gewoon, klaar. Gewoon. Maar zin in wat kost. Wo kosi. Maar Ja. Mama bete. Isap sa mate. Ai. Maar zar gambo fa ka mitak mide. Yara mano. Sendo ne op een lijn met ku koso no. De kost me. Kosi. Ja, no? Dus de man redeneert toch de man kosi. Gewoon naar mij komen, belly op een dag. Je vader en je moeder, klaar. I, bueno. Oké. Dus dat nageeft die de man is exploitief. Vanaf voor 2010. De man exploita geeft ja volk in de ede. Ja. Dat in kosi dat me nyang. Je takatori, dat ben je. Want we parlementair, hè. Taki. Go leg uit. Taki tori. Nou, een station. Ja. Go leg uit om een salaris. Ja. Ja, arkaturati. Miere ja. Wanneer? Even allemaal leg uit dat hier, brada. Amanga Afrikanen. Ja, toch? Mhm. Allemaal nikeri. Ja. Allemaal leg uit dat hier, no, brada. Same kisi. Toch? Ame kis 35 duzum. Wamung. Dat a DNA. Dat DNA plus op 10 kosten sanso. Ja. Dan moet ik amana consulten het, hè. Consultant. Ja, man. Foupe. Hè? Foupe. Het bedrijf ben het sabe fadon. Die de bedrijf. Als Die de bedrijf. steekslagbedrijf. Ja. Dan maak ik Grasalco. 2500 Amerikaan dollar. Alamu. Alamu. Maar Exact. consultant. Consultant. Ja, mijn vrouw. Zou mij doen dat, hè. Kan dat. Maar marchi stong. Want die partij van Mambede, dat bedrijf dat bij Broko. Ja. Die sabe toch bij Broko toch? Ala dabe boroko dat de man potamantak de boroko Broko Godoro. Die sabe toch? We G 2500 dat. Maar apropos, maar dat de man no, de man verret er is nog een pura man. Dus dat die toch. Dus je berekent, we zetten om totaal. Samen kiezen. Ja. 110.000 SRD wamu. Ja. 110. 110.000. Ja. Totaal. Ama take gewoon. Gewoon aan mij Gewoon aan tisi mata. Nee, voor maar- het niks doen. Ama take goed op radio. Ja. Ama melden de Dus volkerswing. De volkerswing. Demonstratief. Ja. Maar dat 5 wani de jong wang. Hey.
moest wan leri fu aba patiëntie fu controle sani na maatschappij. Dan mek de boy go furu. Ja, Dan mek de mij doe de sani. maar je ziet ook, nou, een parlementariër, aan mij leg uit, aan mij verdien, toch? En aan mij doe, Ja. begrijp je toch? Dus eigenlijk, mevrouw Misref, aan mij doe eigenlijk in het parlement, voor kies zo mensen, toch? Ja. En consultant, aan mij doe, Ja. zo mensen zo. Je begrijpt, en die allemaal bij de in het begin, die aparte bedrag bij de. Dat maar bedrijf, vi- dat bij brokken. Je bedoelt de man van hier komt. Ja, Ja. alle de manati. Dus je ziet dat je, aan euro kon je volk. Aan euro kon je schrijven. Ja toch. Aan de zeker 110 doezoen. En En zij de, deden binnen. en de jongwang, Ai. de volgers van man, die eluka man, Ja, dat de man tak even man kan worden 110 duizend. ja. Dan kan roof een roof, dan vinden we een miljoen. Dus ala de to dat hij toch. Ja toch, want dan amano chisa kans fugo dape. Nee. Maar im abe nomo. Ja. Dem go take do fatarawang. Mm. Dat no kan. Ja, ja. Maar dus dan wil ik de maas toch dat jong, een maas leggen volk uit. Van hem toe, met fitja volk. Maar if you look at maas revi, Ja. dan je bereikt dat zo en zo. Da lansi gron asiana e bari. Ja. Me ka stort wan deal dape no. Ala de to dat hij maar, met Feni, a regering die zie, moet lukatori. De man go lukatori De ja. man lukatori van consultantori. A consultant. Samen doet dat per. Dus de man verrijdt de race. Ai. Want hij valt onder de man verrijdt de race. Ja toch? Dus dat de man moest haar weji jaman. Ja, im Ah, dat golugu. kan. Im golugu. Is die man nodig? Is die man Samen nodig? consulteer dape. Mino, dat is daarom juist. Kan dat maar hem teri stong. Jan, president, im luku den toor dat ook toe. Want Ja. na de toor, na de manati, ik gi makeri. Ik graag het ook. Ja. Dus hoor ik in een sanati. So, maar jere ja. Mhm. For so go moro fara. Ja. Want ja, wa man. Mhm. A man e pre. Suma. A man na gangsta. Suma. A minister dati. Oh. A minister away. Oh. A ja. moro biji ministeri fa kondere. Oké. En a pay mek moeite. Ja. En hij tak sa kan doen. Ja. Dan ga sa no man doen. Oké. Maar ko archapa. Ja, tuurlijk. We moeten wel eens zijn dat dit land economisch vooruit gaat. Ik geef een voorbeeld. De vorige regering gaf ons pakketten. Wie is niet blij met een pakket? Aardappelen en uien. Maar wel met een lening. Deze regering geeft aardappelen zonder lening. Laat dat verschil duidelijk zijn. Maar als ik wil, kan ik leningen gaan nemen op de internationale markt. En dan mag ik alles. Asfalteer ik alle wegen voor iedereen. Maar dat is precies wat we niet doen. De centrale bank was toch aan de Hendrikstraat? Iedereen vergeet. De centrale bank was aan de Hendrikstraat. Je kon geen dollars meer krijgen. Dollars kon je alleen naar Hendrikstraat krijgen. En geen enkele bank gaf je US dollars. Vandaag kan je genoeg US dollars vinden. En niemand wil ze. Vlaggen kan je overal zetten. Maar er is geen centrale bank meer in de Hendrikstraat. De centrale bank is aan de waterkant weer. Waar dollars te krijgen zijn voor de bedrijven en et cetera. Als ik 1 miljard kan krijgen daaruit, dan kan ik heel veel mensen die een ontwateringsprobleem hebben, die wegenprobleem hebben, helpen. En misschien vuilafval is ook opgelost. Dit is wat we goed moeten begrijpen. So, dat doe je rapataki, want apadisi ne borgo. Ja, apadis ne tek no wansani no man. Amai tak was aan de. Amai tak lek fasande. Ja, tuurlijk. Na no nonsense. Tuurlijk. Isabi toch? Ja. Want piste de man be want tek lopia anga man. Ja, want babala may karama gangster. Kata daman ang gangster, mamay tak polis was aan de. Dag ba to? Jere ja, sami want taki. Nee. Tegenwoordig is de wereld zo boos dat je geen slechte bedoelingen behoeft om opgehangen te worden. Mhm. Isabi toch? Mhm. Isabi toch? Maar Masarariat, pietje ding. Ja. Wat jij nu doet, weten ze niet. Na deze zullen ze het verstaan. 100%. Ja toch? Ja. Zo, dan, meneer, me shabiji man, amane me garap yara. Ja, maar ik op tijd ook. Meneer date. Ja. Daarom me kasan ne op tijd. Ja. We taki grantani dat je bij ons teki ten fuluku en archi. De prespartori van Yusuf Sarna Sepsa. So buso. En no vergeti, meneer bataken, want me taken ja, me taka starati, me taken mi oso, me teji mi garampching, alamala. Want deze dingen beginnen altijd thuis. Isabi toch? Trusiani na grond, pranuasani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Isabi de kataki mina wan jaja sarna uma of wan jaja sarna man. Ja, en mineng. Na mazar dek neti gambo. Ja, maar zeg gambo. Van het programma die zie met accident sma.
tak uhor sa ng kring. No trowe do titap saraw. Ale kono no yesi walo plastic sakay drive ta buatra. Mana yu trowe leksa namang. Ano kong himel akang fadagagro. Nee, un leksa namang sa repet trowe. Dat we klagen dat minister Noor Mohammed ne doen best. Maar man, kan pura de plastic, maar dat je trouwens ook. Dus hoor ik in nasa nati en you nasa namang you mus yepi dat dat kondre kong kring. Met dat ook krang dan niet te wantralis baga. Get up, stand up for your rights. Pacific, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man.